vandaag ons nu gereed om te spreken, wij hebben iets te zeggen. Maar zal ons de mens van moeder aarde aanvaarden? Wij twee zijn in staat om 100.000 lezingen te geven, omdat wij de goddelijke wetten leerden kennen. Maar, o God, wat zullen ze ons belasteren, bemodderen? Toch dat geeft niet. Wij zijn gereed. Meester Alkar zal de lezingen openen, doch tevens de eeuw van Christus. Ben je gereed, Jeus? Ja, meester, fysieke diligentia, waar de meeste lezingen werden gegeven. Nu staan wij voor de eerste lezing in het openbaar. Meester Alkar zal spreken en de Universiteit van Christus openen voor al het leven op aarde. Is er belangstelling? De zaal is uitverkocht. 700 mensen willen ons horen. De oorlog heeft de mensen geslagen. Het innerlijke leven is begonnen om vragen te stellen. En wij zijn gereed om te antwoorden, om de goddelijke wetten te ontleden. De ruimtelijke colleges kunnen beginnen. U ziet hier een afbeelding van Antonie van Dijk, meester Alka, langskomen. Links ziet u de Lange, rechts ziet u moeder Chrisje, de ouders van Jozef Linhof. En deze typemachine kunt u beneden in de grote zaal bewonderen. De Americans staat schuin gedrukt. Het zijn deze Amerikanen waarmee hij praat. De neus van de Christus schrijft meestal de naam daarover. De enige echte die hier rondloopt, ziet Jeus, is een echte chief Indiaan die hem trakteert en hem zijn gewaad omhangt. En dat is een eer. Ja, het is een echte Indiaan, ook hij geneest. Het zijn beelden van het bezoek van Jozef Roelof en zijn broer Anton aan Lily Dale. Dat was een kamp voor het spiritistisch congres in die tijd.